Sinterklaasje, dag, dag, dag. In de Frieske Pjan op basisschool De Schans komen Sint en Piet van de Moon even langs. En er wordt van een Piet afskeerdnaam. Na 50 jaar is de pensioentijd kwam. Staat hierop, kindertjes? Pensioen, geniet ervan. Nee, ik heb nog 15 jaar gedaan. En ik zei, we stoppen ermee. Het is een mooie tijd. En ik word volgend jaar 73. Bij gezondheid. En ik denk dat er weinig Pieters zijn die het zo lang volgehouden hebben. Die had het altijd fantastisch dingen. Ja, ik zal hem zeker missen. En we hebben gelukkig een goede opvolger gevonden. Maar die zullen het verwerken worden om deze Zwarte Piet beter te wijzen. Namens alle kinderen en de juffen en meesters willen we jou graag dit afscheidscadeau geven. En we hopen dat je er een heel goed plaatsje voor kunt vinden. Nou, zullen we even lacht maken? Jong komt er nog één gedel met pakjes en piepenuten. Dus wees leef, dat docht vertuten. Het werk wordt van Takomir oernaam terug oren pieten. Dus ook dan kunnen we weer van het feest genieten. En ook al is de Sint heel oud, zelfs met pensioen gaan, liet hem koud. Maar Sinterklaas kan net met pensioen. Hè? Zwarte Piet kan met pensioen. Er komt een nieuwe Zwarte Piet, maar een nieuwe Sinterklaas komt er net natuurlijk.